iemand gemakshalve volgen. Ik wandel als veel spiegels achter haar aan. Weerkaats ik haar bravoure al en scandeer ik mee hoe wij hier niet aan spijt doen. Nooit is zij er net niet meer. Op het punt in de reflectie waar niks nog wordt verteld, daar kan ik niet begrijpen wat het met haar doet. Al die opgevangen stilte met mij in haar kielzog. Val binnen uw leven, maak ze queen uw somber. Maar uw linnet moet beleven en ook Lady O'Connor. In feite ben ik sterk, emotioneel niet zo mondig. Omdat ik sinder tijd echt grotendeels niet verstonnen. Mijn keel niet gekomen en mijn kop die zoveel nog de ronde. Doet mijn deel niet verdommen. Ik ben niet alleen in het niet weten nu dat ik een geheel moet gaan vormen. Bezig met agenda is vol te prop. Voor de rest ben ik de draad kwijt. Ik zet alles dat ik hem daarin te proppen, dat is de laatste tit. Geen touw aan vast te knopen zodat ik niet staan blijf. Los geraffeld op tjol totdat er een tween en twad aanbrit. Ja, zie me gevangen tussen hamer en naam. Beeld. Ze kijkt opzij. Nog een keer. De weerspiegeling in de etalage verdwijnt niet. De man die haar indringend aankijkt, evenmin. Gehaast wandelt ze door. Hoe lang woont ze hier nu al? Bij elk winkelraam dat ze voorbij komt, gluren haar ogen even opzij. Soms is hij er, soms niet. Zo was het vroeger ook. In een drukke straat waagt ze het achterom te kijken. Die gejaagde pas, gebogen schouders. Hij is te ver om zijn gezicht te herkennen, maar ze weet bijna zeker dat hij het is. Met een ruk draait ze haar hoofd en schiet vooruit, de hoek om. Eens Saar de deur binnenstapt, roept ze luid: "Wauw, dit is gewoon een poezenkasteel." Overal lopen er poezen rond. Tijgerkatten, witte katten, rosse poezen, schildpadkatten, slanke, lenige poezen en luie, dikke katten. Saar ziet krabpalen in de vorm van kastelen. Onnoemelijk veel poezenspeelgoedjes, koninklijke kussens, gouden eetpotjes en drinkbakjes. Ze gingen samen in bad. Hij lag tegen zijn moeders warme, zachte lichaam en zij goot water over hem heen met haar handen. Ze vergeleken hun verrimpelde vingers en de sproetjes op hun huid. Ze tekende natte sterrenbeelden tussen de vlekken en gaf ze een naam. Daarna droogde ze hem af van kop tot teen en smeerde babyolie over zijn huid, ook al was hij geen baby meer. Wanneer ze klaar was, wreef ze de overschot over de puntjes van haar haar. Daarna liet hij haar achter in de badkamer.